Het nieuwe systeem ziet er zuid, maar deze slang wordt het smarge wetter uit boten zoekt. Na de opening trok wethouder Offinga is wettersporter Piet Adema een van de eersten die dit AV-systeem broekt. Nou, we hebben hier bij de gemeentewerf, daar zit ook een vacuümpomp. En ieder weekend als wij dan terugkwamen, ja, dan bracht ik daar het water heen. Alleen ja, dan binnen voorzieningen hier aan de steiger, dat is alleen maar makkelijk. Versmarging van het oppervlaktewetter moet safekaam worden, want de kwaliteit van het Frieske wetter rint weerom. Dat komt onder oren door het warme waar, maar ook door het lozen van smargwetter van de wc, de douche en de speelbak. Ja, dat is ook zo spietig dat mensen dat doggen. Het komt ik zo makkelijk oor. Hè? Je loos je het binnen het kwiet en dan een beetje het probleem van oren. Dat is soms wel eens een beetje de mentaliteit. Ja, je ziet het uiteraard wel eens. En zelf in Noordgevallen doe ik het zelf ook wel eens. Als ik bijvoorbeeld ergens in een provincie ben, het verleden jaar in Groningen, ja, dan werkt het systeem niet. En dan ben je toch genoodzaakt om andere maatregelen te treffen. Maar dat mag is net. Nee, maar ja, nood breekt wet. Wettersporters kunnen nou bij haar eigen onlistplak het smargewetter kwijt en hoeven net meer naar een centraal A4-systeem. Ja, dan moesten al die boten bewegen. Dus ja, dat is in feite onhandig. En dat is ook vaak de reden dat ja, helaas toch mensen het vuile wetter lozen. En dat willen we voorkomen. We willen het wetter hier skeen horen in Zuidwest-Friesland. Nou, dit is een pracht van een oplossing. En ja, we dagen in die zin ook de toeristen uit om, ja, wie weet, elke dag er gebruik van te maken. Ook in Heeg wordt het nieuwe AV-systeem in kwatten online. Het systeem kost het zo'n €20.000.